Charm Queen, wat vind je van de keuken? Hij is zo charmant. Ik moest hem gewoon uitproberen. Wil je een lekkere snack? Huh? Waar is mijn eten? Sorry, Charm Queen. Neon Kitty heeft best wel een grote eetlust. Geen voedsel is veilig als ze er is. En ze is er echt altijd. Dat geeft niet. Ik hou van katjes. En ik hou ervan om voor ze te koken. Oh ja. We worden de allerbeste besties, nietwaar? Mijn kleine mini katje.